Hier staat Eer van Erk, de baas van Top Billing, de directeur. En onder andere de agent van de jeugd van tegenwoordig. En eigenlijk namens de Urban Showbiz Channel willen we je graag dit Multicultural TV en Music Award overhandigen voor de jeugd van tegenwoordig voor categorie muziek. Leuk. Ze zijn zelf niet hier, dus ik wil hem maar voor je in ontvangst nemen. Ja, dat lijkt me wel leuk. Als u nu niet gelijk om een reactie vragen, maar dat ja, maar als u dat zou willen doen om een reactie te kunnen vragen aan de jeugd van tegenwoordig, dan zou ons dat heel erg blij maken. Ik ga hem aan ze geven en ik zal ze om een reactie vragen. Oké, bedankt. Dankjewel. En jij bedankt. Nou heb ik voor jullie de Gold Edition van het laatste album. Met nog betere tracks. Helemaal goed, dankjewel. Alsjeblieft.